MFK en PAR stemmen voor begroting 2026. Dat gebeurde gisteren nadat er lang was gesproken de afgelopen dagen over deze begroting. Dat betekent dat de regeringspartij MFK de begroting gesteund heeft samen met oppositiepartij PAR. En het gaat in totaal om een eindcijfer van veel geld. Het gaat om vele miljarden die er uiteindelijk in de begroting staan en waar volgens de ManPin-fractie, bij monden van mevrouw Giselle McWilliam, kan haar fractie niet akkoord gaan met de begroting, omdat zij geen duidelijke richting en visie ziet van deze regering. Er is weliswaar 3,5% groei, maar de bevolking wordt armer in het land. En ook de PNP-fractie zegt dat de bevolking dagelijks armer wordt, terwijl de begroting in de cijfers laat zien dat het sluitend is, maar in de realiteit van het volk klopt dat niet. En de fractienaam van de MFK, en daarvoor doet het woord Ramon Jung, die betreurt het dat iedereen naar de toekomst wil kijken en wil dat het land vooruit gaat, maar dat sommige fracties toch niet akkoord gaan met de begroting. Want in die begroting wordt volgens hem gezocht naar het grootste probleem waarmee dit kabinet te maken heeft gehad, namelijk CMC. Dit jaar zijn er al miljoenen geïnvesteerd en ook in de komende jaren zal dat het geval zijn, tot een bedrag van 58 miljoen gulden. De begroting werd goedgekeurd met 14 stemmen voor en 6 stemmen tegen.